feesten van de schutterij. Heilige Marcellinus en Petrus Geleen. Dankjewel. Geleen, wat is dat met u? Je werd volgens mij geen club om rekening mee te gaan houden. Als ik zie het scheten van gisteren in Limburg, waar dit Bondsschuttersfeest al geschoten is, je hebt bij de A gewonnen, je hebt bij de C gewonnen, bij de B wordt je derde, geloof ik. Geweldige prestaties al neergezet in de aanloop naar dit feestelijk gebeuren hier op Landgoed Amstenrade. Dan kent het vandaag ook met dit zo'n weer alleen nog maar beter werden, denk ik. Dus ik wens je in zo'n dag nog zo'n wedstrijden en gezelligheid en maak het koningspaar, de keizer en het dagelijks bestuur goed nodig om nog in te komen drinken in die boven. Dankjewel.